De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd trad een wetgeleerde naar voren om Jezus op de proef te stellen. Hij zeide: Meester, wat moet ik doen om het eeuwig leven te verwerven? Jezus sprak tot hem: Wat staat er geschreven in de wet? Wat leest ge daar? Hij gaf ten antwoord: Gij zult de Heere God beminnen, met geheel uw hart en met geheel uw ziel, met al uw krachten en geheel uw verstand, en uw naaste gelijk uzelf. Jezus zei: Uw antwoord is juist, doe dat en ge zult leven. Maar omdat hij zijn vraag wilde verantwoorden, sprak hij tot Jezus: En wie is mijn naaste? Nu nam Jezus weer het woord en zei: Eens viel iemand die op weg was van Jeruzalem naar Jericho in handen van rovers. Ze plunderden en mishandelden hem. En toen ze aftrokken, lieten ze hem half dood liggen. Bij toeval kwam er juist een priester langs die weg. Hij zag hem wel, maar liep in een boog om hem heen. Zo deed ook een leviet. Hij kwam er langs, zag hem, maar liep in een boog om hem heen. Toen kwam een Samaritaan die op reis was bij hem. Hij zag hem en kreeg medelijden. Hij trad op hem toe, goot olie en wijn op zijn wonden en verbond ze. Daarna tilde hij hem op zijn eigen rijdier, bracht hem naar een herberg en zorgde voor hem. De volgende morgen haalde hij 2 denariën tevoorschijn, gaf ze aan de waard en zei: Zorg voor hem en wat ge meer mocht besteden, zal ik bij mijn terugkomst u vergoeden. Wie van deze 3 lijkt u de naaste te zijn van de man die in handen van de rovers gevallen is? Hij antwoordde: Die hem barmhartigheid betoond heeft. En Jezus sprak: Ga dan en doet gij evenzo. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Een heel terechte vraag. Wat moet ik doen om het eeuwig leven te verwerven? Dat betekent al dat je gelooft in het eeuwig leven. Iemand die niet gelooft in het eeuwig leven, zal deze vraag nooit stellen. Een belangrijke vraag. Immers, God heeft ons bestemd voor het eeuwig leven bij Hem. Dan mogen wij inderdaad ons deze vraag stellen: hoe dat eeuwig leven te bereiken. In het evangelie van vandaag geeft Jezus ons een belangrijke richtlijn. Natuurlijk, de Eucharistie die wij vieren is het sacrament dat God de kerk geschonken heeft, waardoor Hij onder ons komt, in ons komt, en dat centraal staat in ons leven. Je mag zeggen, het hulpmiddel van Gods wegen bij uitstek om dat eeuwig leven te kunnen bereiken. Daar schijnt God ons zijn liefde. Maar God wil ook dat wij zijn liefde beantwoorden. En dan is dit evangelie het antwoord. De liefde tot de naaste. In het evangelie van vandaag wordt terecht die vraag gesteld: wie is mijn naaste? Het is goed om te weten dat in de tijd van Jezus daar op beperkte wijze over gedacht werd. De een was wel de naaste en de ander niet. In dit evangelie draait Jezus de zaak om. Degene die helpt,
Hij is de naaste van de ander. En Jezus' liefde, Gods liefde, strekte zich uit tot alle mensen. En wij in zijn navolging moeten ook liefde betonen tot alle mensen. Ongeacht wie die andere mens is. In dit evangelie wordt een voorbeeld gegeven dat een priester de persoon in kwestie, de gewonde man, gewoon liet liggen. Wij zouden zeggen, niet netjes. Paus Benedictus in zijn boek Jezus van Nazareth zegt: het kan ook zijn dat deze man uit angst vlot verder getrokken is. Ik kan die stelling beamen. Ik heb het zelf meegemaakt. Tijdens een reis vanuit de Oekraïne naar Polen en naar huis. Plotseling lag daar een man op de weg. Het was al donker. Zijn hoofd lag op de rijweg. Zijn lichaam in de berm. De reactie van de bestuurder was categorisch. We rijden door. En waarom? De onzekerheid was te groot. Het zou immers een val kunnen zijn. Niet geheel ongebruikelijk, daar ter plekke. Je zou iemand helpen en vervolgens zelf de auto kwijtraken. Het kan dus gebeuren. Maar het evangelie spoort ons aan om andere mensen te helpen, daar waar wij zijn. En laten we eerlijk wezen, in ons leven krijgen we kansen genoeg daartoe. Laten we die kansen telkens opnieuw goed benutten. Dan brengen we dit evangelie in praktijk. Naastenliefde. Het betonen van Gods barmhartigheid aan anderen. Laten we leven vanuit de Eucharistie om Christus die we ontvangen door te geven aan anderen. In woord en met daad. Amen.